Glendy en Mario. Goed zo, kom maar. Ja, braaf hoor. Helaas is er net zo volle gas meer. Dus ik heb ze een beetje herjoen. Daar hebben Piet en Daisy. Oh, daar mooi Hester. Maar haar eigen hinder. Nog steeds blij. Die smile gaat net meer van haar hallo. Dat is Geertje.
Kom maar. Ga er maar uit. Sanne. En Reina. Tekla, Tjerke en Vera. Jacobien. Draaf maar. Perfect. Tjalle. Tjerk. En dit is Tajerijn. Tajerijn. Precies. Wat wordt het? Ja, mooi wel. Rising Star. Pieter. En Renze Janko. Je moet op het dik of op het fietspad? Ja, toch? Oh. Ik doe behind the scenes, Renske.
Hoi. Goed zo. Goed. Anderhalf.